Ik weet het, bloemen, gij die aan mijn venster staat en luistert naar de houten stemmen in de straat. Langer dan mijn naam zult gij bestaan en luisteren naar de straat die mij 's morgens als een vogel loslaat in de tuinen van de dag en die me 's avonds, als de bloemen aan hun venster slapen, vraagt of ik gelukkig was. Gij weet het, bloemen, gij die aan de kleuren namen geeft en luistert naar mijn klein gebeuren in de straat, dat ik een wezen ben dat tussen mensen staat en dat alleen is, meer alleen dan aan mijn venster in zijn kleine kooi de blinde vogel die zijn meester haat. Wij weten, bloemen, dat er in de droefheid vreugde en wat kleur bestaat. En daarom, bloemen, zijn wij soms gelukkig, gij en ik. Toen ik wist dat de bloemen mij hoorden, mij alleen, heb ik bekend dat ik het huis was waar de man in woonde, die hen alle dagen water van woorden gaf. Dat ik de stem was die elke avond de tuin beschilderde met droeve muziek en in de bomen vol kandelaars de kaarsen van de herfst deed branden. En toen de bloemen wisten dat ik luisterde, heeft de mooiste van hen gezegd dat ik de man was die hen alle dagen woorden gaf van water. En dat het huis dat ik bewoonde niet gelukkig was.